Ik mag u allen hartelijk welkom heten hier bij deze zangbijeenkomst. Hij is op de manier zoals we dat in de stal altijd deden, dus zonder veel franje. We zingen het programma af zoals het in het boekje aan u gegeven is. Het moet me ook van het hart dat het ons spijt dat dit samenvalt met de leesgroep van dominee Pieters in Staphorst. Voor degenen die daarvan van weten. We hopen dat dit niet meer voorkomt, maar dit was nou zo gepland en we menen dit toch door te laten gaan. Dus vandaar dat we hier dit toch gedaan hebben. En in ieder geval kunt u de lezing van dominee Pieters naluisteren op de kerktelefoon. Straks bij de uitgang is er een collecte voor vrije gift. Iedereen is vrij daarin al of niet een bijdrage te leveren voor de huur van dit kerkgebouw. Voor het zingen geldt, als het zijn die de bovenstem willen zingen, dan hebben ze de vrije toe. Behalve dan het eerste vers steeds liever niet. In de andere versen, als u daar zin in hebt, dan mag u daar gebruik van maken om de bovenstem te doen. Ik geloof dat ik nu alles gezegd heb wat ik moest zeggen. Ik kijk nog even naar één koren. Oh ja, de stoel aan het eind. Of er dan een paar mannen willen helpen om de stoelen die achter los staan, om die weer naar het gebouw terug te dragen. En daar zijn wij er zelf ook wel weer bij om daar vorm aan te geven. Ik hoop dat we met elkaar een goede avond mogen hebben. En we vervolgen het programma.
hebben altijd de gewoonte om een lied aan te leren. Eenmaal schoolmeester is altijd schoolmeester. En dat wilden we hier ook maar gewoon toch doen. Net vorige keer hebben we het ook gedaan. En het is een lied van Valerius. En als u de tekst toch even bekijkt, want uiteindelijk gaat het daarom, is het eigenlijk jammer dat de liederen van Valerius niet meer bekend zijn. En daarom doen we een poging om ze elke keer één aan te leren. Het lied gaat over Almachtig God, u kunt het meelezen. Dat God ons land, ons volk geplant hebt in dit land. Dan is de bede, help ons toch weer lang uit Spanjaards dwang. Die uw lieve kerk, machtig zijn en sterk, die uw lieve kerk zo plaagt. En langer nergens meer naar vraagt. Het spreekt me altijd aan in de liederen van Valerius, dat er een zondebesef in verwoord wordt. Er staat ook hier in het tweede vers, merk Heer, hoezeer uw volk nu tot u schrijdt, wilt de uwer eer en onze zaligheid, eens maken toch een end aan onze lent. Maar het derde vers, het is waar, ons zond heeft wel verdiend deze straf. Ons hart en mond is overtuigd daaraf, dat betekent daarvan. Maar Heere, wil toch niet in dit verdriet gaan in uw gericht, in uw gerecht, met uw arme knecht. Gaan in uw gerecht gestadig en zijt uw kinderen, Heer, genadig. Wat mij betreft een zeer waardevolle tekst. Ik zing hem u voor, het eerste vers, en dan, zoals we gewend zijn, mag u elke regel 3 keer nazingen. Almachtig God, gij die ons met uw hand geplant hebt tot uw volk hier in dit land. Help, help ons toch eerlang uit Spanjaards dwang. Die uw lieve kerk machtig zijn den sterk, die uw lieve kerk zo plaget en langer nergens meer naar vraget. Ik zing de eerste regel nog 1 keer voor. Almachtig God, gij die ons met uw hand. Almachtig God, gij die ons met uw hand. Almachtig God, gij die ons met uw hand. Almachtig God, gij die ons met uw hand geplant hebt tot uw volk hier in dit land. Geplant hebt tot uw volk hier in dit land. Moet je tot, dat duurt 3 tellen. Geplant hebt tot uw volk hier in dit land. Geplant hebt tot uw volk hier in dit land. Help, help ons toch eerlang uit Spanjaards dwang. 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 Die uw lieve kerk, die uw lieve kerk. Doet u maar mee 3 keer. Die uw lieve kerk, die uw lieve kerk, die uw lieve kerk. Machtig zijn den sterk, machtig zijn den sterk, machtig zijn den sterk, machtig zijn den sterk. Die uw lieve kerk zo plaget. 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 Nou pakken we die 3 stukken 1 keer.
De eerste keer die uw lieve kerk, hè. Die uw lieve kerk, machtig zijn den sterk. Die uw lieve kerk zo plagen. Nog één keer dit stukje. Die uw lieve kerk, machtig zijn den sterk. Die uw lieve kerk zo plagen. En langer nergens meer naar vragen. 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 Eén keer helemaal. Almachtig God, gij die ons met uw hand geplant hebt tot uw volk hier in dit land. Help, help ons toch eerlang uit Spanjaards dwang. Die uw lieve kerk, machtig zijn den sterk. Die uw lieve kerk zo plagen. En langer nergens meer naar vragen.
Arie, doet hij? Doet hij? Ja, dat is geluid. Doet hij? Doet hij? Dat doet het niet. Met dat ding overnemen. Zo'n knopje zie je. Oh, niet. Zo. Nou staat hij op off. Dan staat hij op off. Dat zul je net uitzonden. Nee, dat is aan die kant. Om. Doet dit? Doet dit? Maar, hè? Dat is toch wel een vraag dit. Doe dit? Ja, ik hoor hem. Goed. Hij doet het. Het is januari 1945. Op de weg tussen Barneveld en Ede fietst een eenzame fietser. Hij moet goed zijn fiets recht houden, want het heeft gesneeuwd en de weg is glad. Het is Gerrit van Deuveren uit Voorthuizen. Hij is op weg naar Ede, want er woont zijn zwager. Dat is de broer van zijn vrouw trouwens. En die is ernstig ziek. En ze hebben een boodschap gekregen van, het kan niet lang meer duren. En Gerrit heeft tegen zijn vrouw gezegd, ik wil naar Ede, ik wil hem nog 1 keer spreken. We konden dat zo goed met elkaar. En misschien zien we elkaar nooit weer. Zou je dat nog wat doen, had zijn vrouw gezegd. Het is koud, het heeft gesneeuwd. En als de Duitsers... Nee, ik ga. En als Gerrit dat besluit genomen heeft, dan doet hij het ook. En daar zien we een fiets over de besneeuwde wegen. Maar zijn vrouw had nog gezegd, ga nou binnendoor. Dat is minder gevaarlijk als dat je over de openbare weg gaat. Maar ja, met die sneeuw, joh, het was tot Barneveld al een geploeter door die sneeuw heen. Hij dacht, is geen mens te zien. Vanaf Barneveld volg ik de hoofdweg wel. En dat doet hij. En trouwens, de paardensneeuwploeg, die heeft de weg al vrij mooi schoongemaakt. Dus dat is makkelijker fietsen als wat hij net had. En overal zijn de woningen en de boerderijen in het veld onder een sneeuwdek bedekt. En liggen verstild in het veld. Geen mens te zien. En eenzaam fietst Gerrit verder. Maar opeens hoort hij achter zich het geluid van een motor, een automotor. En hij denkt van, dat kan alleen maar Duitsers zijn. Want wie heeft er nog een gewone auto? Geen aandacht aan geven, rustig doorfietsen. Let op dat hij niet uitglijdt. En zo hoort hij de auto dichterbij komen. De auto passeert hem. Gerrit kijkt er niet na. Gerrit fietst gewoon rustig door, lettend op de gladde weg. Maar dan schrikt hij opeens. Want de auto die stopt. Het is een grote 4-deurs personenauto en uit een van die portieren die geopend wordt, komt een landwachter naar buiten. En die richt zijn geweren op Gerrit en zegt, stoppen jij, halt, afstappen je handen omhoog. Gerrit schrikt. Hij stapt van zijn fiets en doet zijn handen omhoog, maar hij denkt, ik heb geen gevaarlijk materiaal bij me. Ik heb geen belastende papieren bij me. Zo'n landwachter kan me niks maken. Maar dan schrikt hij erger, want er gaat nog een portier over. En dan komt er nog een man naar buiten en dat is de commandant van de landwacht. En die kent Gerrit wel. Want daar heeft hij al eens eerder een akkefietje mee gehad en dat is toen nog net goed afgelopen. En die commandant komt naar Gerrit toe en zegt, kijk, daar hebben we meneer Van Deuveren uit Voorthuizen. Dat is een goede vangst op de vroege morgen. Gerrit kijkt om zich heen of hij nog weg kan komen. Maar er stappen nog 2 landwachters uit de auto. En Gerrit kan geen kant meer op. En voordat hij het weet zijn zijn armen geboeid. Wordt hij de auto ingestompt.
en de auto vervolgt zijn weg. In een boerderij aan de overkant turen ogen de auto na. En de fiets van Gerrit blijft in de berm achter. De auto vervolgt zijn weg naar het dorp Lunteren. En in het dorp Lunteren, daar staat het Hotel de Wormshoef. Het Hotel de Wormshoef was voor de oorlog een hotel waar de rijkere mensen die het betalen konden op vakantie heen gingen. Maar nu is het hoofdkwartier geworden van de landwacht. De landwacht, dat was de hulppolitie van de Duitsers. Het waren meestal verraders. En naar die Wormshoef rijdt de auto. En als ze aangekomen zijn, dan stappen ze uit. En ruw wordt ook Gerrit de wagen uitgeduwd en naar binnen gebracht. En ze komen daar in een grote kamer van de Wormshoef. Misschien wel de voormalige gelagkamer waar nog meer landwachters aan de tafel zitten. En spottend klinkt de stem van de commandant. Jongens, je weet het hè, de morgenstond heeft goud in de mond. Ik heb toch een mooie goudverzand gevangen. Die vent weet ontzaglijk veel namen van terroristen en die gaat hij mij vertellen. Kort bevel, de handboeien worden afgenomen en Gerrit staat daar voor de commandant. Zo, zegt de commandant. En nou ga jij met de namen van die vriendjes van jou, ga jij mij vertellen. Gerrit zwijgt. Oh, gaan we het op zo'n manier doen, zegt de commandant. Nou, dan weet ik wel beters. En opeens haalt hij een gummiknuppel tevoorschijn. En hij laat die gummiknuppel voor het gezicht van Gerrit heen en weer gaan. Hij zegt, kijk, in deze knuppel zitten die namen. En die sla ik uit die kop van jou. En nou vertellen. Gerrit zwijgt. En dan steekt de commandant in woede. Hij heft een gummiknuppel op en hij geeft een geweldige slag op de ene arm van Gerrit. Die krimpt even in een van pijn. Maar hij zwijgt. En dan geeft de commandant met een knuppel een slag op zijn andere arm. Spijnscheut trekt door het lichaam van Gerrit. Hij zwijgt. En dan gaat de commandant helemaal los. Hè? En dan heft hij zijn knuppel en hij slaat Gerrit waar hij hem raken kan. Op zijn borst, op zijn rug, op zijn hoofd, tegen zijn hoofd. Totdat Gerrit op een gegeven ogenblik bewusteloos in elkaar zakt. En hij merkt niet meer dat 2 landwachters hem door de gang heen sleuren en hem in een cel neergooien waar hij blijft liggen. Het is donderdagavond. De vrouw van Gerrit zit nog steeds thuis. Ze heeft de hele dag al door het raam naar buiten gekeken en ze is dodelijk ongerust. Waar is Gerrit? Waar blijft Gerrit? Hij zou gisteren naar Ede, maar hij zou gisteravond thuiskomen. Dat kon makkelijk. En nou is het donderdagavond en nou is het er nog niet. Er zou er niks gebeurd zijn. Hij zou toch niet ongeluk gekregen hebben? Of erger, door de Duitsers gevangen? De vrouw trilt helemaal van de ongerustheid. Gerrit, waar zou Gerrit zijn? En dan opeens hoort ze de achterdeur gaan. En ze heeft nog even de hoop, zou hij eraan komen? Maar als de deur open gaat, dan ziet ze, het is niet Gerrit. Maar het is Arend, een vriend van Gerrit. Goedenavond, Gerrit er niet? Nee, zegt de vrouw. Nee, Gerrit is er niet. Die is al sinds gisteren weg en hij is nog niet thuis. Ik ben zo ongerust. Wat zou er gebeurd zijn? Een ongeluk of... Arend ziet in de ogen van de vrouw de ongerustheid over haar man. En hij begrijpt van, er is iets gebeurd. En hij denkt bij zichzelf van, hoe kan ik helpen? En waar is hij dan heen gegaan? Ja, hij zou naar Ede. Mijn broer aan de telefoonweg in Ede, die is zo ernstig ziek. En hij wilde er per se heen. En hij is nog niet thuis. Nou, zegt Arend, het is nou donker, maar morgenochtend fiets ik die kant al op. En dan zal ik eens onderzoek doen om te kijken van, of ik Gerrit vinden kan. En met die woorden gaat hij heen. En als Arend vertrokken is, dan vouwt de vrouw van Gerrit haar handen. En
stil gebed klinkt in haar op tot God, die alle dingen weet en ziet. En de volgende morgen gaat Arend inderdaad op weg en hij fietst naar Barneveld en dan richting Ede. En als hij op een gegeven ogenblik een eindje die weg opgefietst is, dan ziet hij tegen een boom een fiets staan. En hij is hem al voorbij. En als hij opeens denkt, ik ken die fiets. En hij stopt en draait om en hij kijkt nog eens. Verrempel, dat is de fiets van Gerrit. Hij stapt af en hij kijkt. Maar waar is Gerrit zelf? En ongerust kijkt hij om zich heen. En dan ziet hij opeens aan de overkant bij die boerderij een boer staan. En die boer die wenkt hem. En die loopt ook naar hem toe. En als ze bij elkaar gekomen zijn, dan zegt die boer van, ja, ik zag je zo naar die fiets kijken. Ik denk, die man kent die fiets. Ja, dat is inderdaad waar, zegt Arend. Dat is de fiets van mijn vriend. Wat is er gebeurd? Ja, en dan vertelt de boer dat woensdagmorgen de eigenaar van die fiets gearresteerd is door de landwacht. Ik heb het wel gezien hoor. Het was dat tuig van de Wormshoef uit de Lunteren. Dus het kan best zijn dat hij daar zit. Oeh, niet zo best. Dat is niet zo best, ja. Zeg, zou jij de fiets in de schuur willen zetten? Die komen we later wel eens even halen, dan keer ik terug. En zo gaat Arend terug naar Voorthuizen en vertelt er aan de vrouw van Gerrit dat haar man gearresteerd is. Dan begint de vrouw te huilen. En de tranen lopen over de wangen. Ze zegt, dan zie ik hem nooit meer terug. Als die Duitsers hem hebben. Nou, ik zal kijken wat ze eraan kunnen doen, vrouw. En met die woorden, Gerrit zou ons niet in de steek laten. Wij laten Gerrit ook niet in de steek. En met die woorden verlaat hij de treurende vrouw. En dan zoekt Arend zijn verzetsvrienden op. En brengt het ontstellende nieuws dat Gerrit gearresteerd is en op de Wormshoef zit. Nou, de Wormshoef heeft niet zo'n beste naam. Hoe kunnen we Gerrit helpen? Hoe kunnen wij Gerrit helpen? Ja, dat weten ze niet. Ja, Gerrit die weet zoveel. Maar hij zal wel zwijgen, maar tegen marteling is de sterkste man niet opgewassen. En dan zegt een van de jongens, die zegt van, zullen we eens even contact opnemen met de verzetsgroep uit Ede. Die zijn in die omgeving veel beter bekend. We hebben wel eens meer zaken met hen gedaan. Misschien weten die een oplossing. En dat gebeurt. Ze nemen contact op met de groep Ede. En die zijn inderdaad bereid om te helpen. Hij zit op de Wormshoef. Ja, zeggen ze, dat is een oord van verschrikking. Daar kun je beter niet komen. Het is hoofdkwartier van de landwacht. Maar 1 keer in de week komt de SD, de Duitse politie er zelf ook. En die doen daar ook verhoren. En dan nemen ze mensen mee naar Ede of naar Arnhem. Oh, ja. Hoe moeten we daar binnenkomen? Hoe kunnen we Gerrit helpen? En dan vinden ze de sleutel in een meisje. Een meisje? Ja, zegt een van die mannen uit Ede. Op de Wormshoef, daar werkt een dochter van een NSB-boer. En die is daar een schoonmaakster. En de volgende dag, dan is het zaterdag, in een schemerige zaterdagmorgen, dan fietst Dirkje naar haar werk op de Wormshoef. Als opeens wordt tegengehouden door 2 mannen. En die haar meenemen naar een nabijgelegen woning. Het meisje schrikt geweldig natuurlijk. En als ze binnen zijn, zegt een van die mannen, Dirkje, jij bent een NSB'er. En je werkt op de Wormshoef, hè? Maar je weet, de bevrijders komen er al aan. En je weet ook als de Duitsers weg zijn, van wat er dan met die NSB'ers gebeurt. De meisje wil op te huilen. De snikker zegt, ik ben geen NSB'er. Ik wil er niks mee te maken hebben. Want mijn vader is het wel. En ik moet van mijn vader. Ik kan toch niet anders. En dan kijken de 2 mannen elkaar veelbetekenend aan. Dirkje, zegt ze, als jij ons wil helpen, zullen wij zorgen met de bevrijding dat jou niks zal overkomen. Vertel eens, zijn er op de Wormshoef momenteel gevangenen? Eentje maar, zegt Dirkje. En die wordt vreselijk mishandeld door de commandant. En dan nemen ze Dirkje in vertrouwen.
En diezelfde zaterdag, 's middags na het werk, fietst Dirkje weer terug naar huis. En dan gaat ze aan bij de woning waar ze vanmorgen is geweest. En ze vertelt dat de commandant vandaag de gevangenen weer vreselijk onder handen heeft genomen. En dat hij vertrokken is en woensdag weer terugkomt. En gezegd heeft, en woensdag zal die praten. En dan wordt het plan gemaakt. Het is maandagmorgen. Gerrit zit op zijn krukje in zijn cel naast zijn tafeltje. En heeft een rustige zondag gehad. Hij is niet opgehaald, hij is niet verhoord, hij is niet mishandeld. En hij kon tot rust komen. Zou hij vandaag weer verhoord worden? Zou die commandant hem vandaag weer onder hand nemen? Gerrit denkt, ik hou het niet langer meer vol. En op een gegeven ogenblik zal ik misschien mijn vrienden moeten verraden. Dan gaat de deur open. Maar het is niet iemand die hem op komt halen. Het is dat meisje dat al eerder is geweest om zijn cel te dweilen en wat schoon te maken. En op de gang loopt een landwachter heen en weer om ervoor te zorgen dat de gevangene niet kan ontsnappen. Maar als het meisje vlak bij Gerrit is, fluistert ze. Je vrienden komen je halen. Hier. Meteen duwt ze me een propje papier in de handen. Gerrit zit verbouwereerd te kijken. En voordat hij van zijn verbazing is bekomen, is het meisje alweer verdwenen en is de deur dicht. En dan vouwt hij het propje open en dan ziet hij dat het een briefje is. Er staat op, moed houden Gerrit, we komen je halen, dinsdag. Of is het een valstrik? Maar nee, hij herkent het handschrift van een van zijn vrienden. Hou moed Gerrit, we komen je halen, dinsdag. En even komt er een nieuwe hoop in Gerrits hart. En hij vouwt het propje weer dicht en hij vouwt zijn gekneusde handen. En hij bidt het gebed van Nehemia. God van de hemel, doe het hen gelukken. Dan pakt hij het propje, steekt het in zijn mond en hij slikt het door. Want het briefje mag niet in verkeerde handen vallen. En die dag wordt hij ook niet opgehaald, wordt ook niet mishandeld, wordt ook niet verhoord. En zo gaat de maandag voorbij met hoop in het hart voor Gerrit, want morgen is het dinsdag. Zou het zijn vrienden lukken? En de volgende dag is het dinsdag en dan zit hij weer op zijn krukje bij zijn tafeltje. Hij heeft zijn magere ontbijt, heeft hij al ontvangen, heeft hij opgegeten en alles en dan wacht hij af. Hoe laat zouden ze komen? Hoe zouden ze komen? Hoe willen ze hem bevrijden? En dan opeens, dan heft hij zijn hoofd op, want hij hoort buiten een auto het erf oprijden. Een auto. Nou, zijn vrienden hebben geen auto. Ze moeten alles met de fiets doen. Een auto, dat kunnen alleen maar Duitsers zijn. Zouden zijn vrienden dan te laat komen? Zouden dan toch weggevoerd worden? Ja, even later wordt het wel bevestigd, hè. Want hij hoort al bij de deur, hoort hij die snauwende Duitse stemmen. Die moffen, die schijnen ook altijd te moeten schreeuwen, denkt hij, hè. En dan klinken er dreunende voetstappen door de gang heen. En dan wordt zijn celdeur wat opengerukt. En ja, daar staan 2 Duitse soldaten. Denkt Gerrit. Mijn vrienden zijn te laat. Heraus, Schweinhund! Snel toch! Beeilen! Schreeuwt de ene Duitser. En als het niet snel genoeg gaat, komt hij naar de cel in. Hij grijpt Gerrit bij zijn arm en hij sleurt hem eruit naar de gang toe. Dan krijgt hij ook handboeien om. En zo wordt hij meegevoerd naar de hal. En in de hal van de Wormshoef, daar staat zo'n Duitse officier met zo'n grote lefpet op, met die adelaar erop. En in de hal, daar krijgt hij ook nog een blinddoek voor. Zodat hij ook niks meer kan zien waar hij heen gevoerd wordt. Dan wordt hij naar buiten gebracht.
Hij ziet niks, maar hij voelt wel de koude winterwind om zijn hoofd na zoveel dagen opgesloten te zijn. En weldra wordt hij in een auto gezet. En aan beide kanten een soldaat. En hij hoort nog hoe de landwachters de Duitse officier groeten voordat deze in de auto stapt. En weer denkt Gerrit, te laat. Te laat, mijn vrienden zijn te laat. Dit is het einde. Dan rijdt de auto weg. Gerrit ziet niks meer. Maar hij voelt en merkt en hoort nog wel van alles. En zo bemerkt hij ook dat de auto het erf afrijdt. Maar dat hij niet links afgaat in de richting van Ede-Arnhem. Maar de auto gaat rechtsaf. En dat is richting Barneveld. Oh, dan weet Gerrit al. Dan zal hij bij Schaffelaarse Bos wel doodgeschoten worden. Dat is het einde. Zijn vrienden komen te laat. Dan knakt Gerrits moed. En dan is zijn verzet gebroken. En de auto rijdt voort. Zullen we Gerrit die blinddoek maar eens even afdoen? Klinkt er opeens in zuiver Nederlands naast hem. En meteen wordt de blinddoek van zijn hoofd gehaald. En kijkt hij in het lachende gezicht van een aantal mannen in de auto. Met ogen van verbazing kijkt Gerrit om. En een van die mannen herkent hij een van zijn vrienden. De andere mannen kent hij niet. En ondertussen wordt ook de handboeien van zijn handen gemaakt. En zijn vriend zegt, Gerrit, je bent vrij. Vrij? Hij kijkt naar die Duitse soldaten naast hem. Maar die lachen hem ook toe en zeggen, je bent vrij. Vrij? Vrij? Hij kan het gewoon niet geloven. Het is een wonder, zegt hij. Het is een wonder. Het is een wonder. God zij gedankt. En dan rijdt de auto voort. We hebben een onderduikadres voor je geregeld, daar brengen we je nou heen. En zo komt Gerrit uiteindelijk aan op een eenzame boerderij aan de bosrand buiten Barneveld. En daar zal hij voorlopig blijven. En die avond wordt ook de vrouw van Gerrit opgehaald en bij hem gebracht. En het is met geen pen te beschrijven hoe deze twee mensen elkaar ontmoet hebben. De vrouw zegt, het is alsof ik mijn man uit de dood heb teruggekregen. En mijn gebed is verhoord. En weer vouwen ze samen hun handen. Gerrit is vrij. Vrijheid is een groot goed. Vrijheid waar wij al 81 jaar ervan mogen ervaren dat het een groot goed is. Want gij hebt uw volk die gunst betoond. Dat Jacob's zaad opnieuw, maar ook nog steeds, in vrijheid woont. Het verhaal dat ik jullie verteld heb is niet verzonnen, maar het is op waarheid gebaseerd. Dank u wel.